Het CDA bij de winter. Ja, want het CDA is de laatste van de listloekers met wat we nog in de kunde komen. Maar 10 partijen doen erbij. En Jochen hebben wij het hier voor de camera gehad. De ChristenUnie is er om principiële redenen net bij. Maar het CDA wil bij de winter. Jo zijn doch u mij maar een plakje mee op de achtergrond het beziekerscentrum hier. Waarom is dat zo wichtig van jou? Nou, dat is een geweldig plakje. Het beziekerscentrum dat jouwt iedereen inzicht in wat het wetenschap doet. We hebben merken nou genoteerd van als je uitlezen moet van wat het doet wetenschap, dat een paar mensen daar een idee van hebben. En de jeugd zelfs, daar wil je heen halen om te ervaren waar het wetenschap zich mee bezighoudt. Ze pas even een visioen, hè? Dat zie je een jonge band aan tafel, die hebben het prachtig gevonden om hier te wijzen. En ze krijgen een idee van wat hier gebeurt. En ja, dat wordt eigenlijk ook wel tijd. Want een soort mensen hebben geen flauw idee wat een wetenschap doet. Hè? Nee, dat merk ik onderwijs. We hebben oude dagen natuurlijk op campagne geweest. En we hebben een soort mensen hebben mee praten. En wat doet het wetenschap? Ja, dat is iets met boeren te maken, of zo, zeggen ze dan. Nou, ze moesten dus weten waar we ze al mee bezig houden. Ja, dat is te kwartier om dat nou al je uit te lezen. Maar Joost steen dan benamen voor het CDA. Wat is voor het CDA nou het wichtigste? Het allerbelangrijkste is de wetterveiligheid. Wij staan hier op een dik. Nou, deze dik die wordt binnenkort weer versterken. Ja, iedereen zei van, moet de dik nog sterker worden. Maar als je hier om je heen zorgt, dan is het wetter nou net heeg. Maar er kunnen omstandigheden zich voortdoen. We trouwen hier het veiligheid en skinwetter en genoegwetter, dat zijn nou de drie pijlers. Maar van die drie is dan de veiligheid de wichtigste. Allerbelangrijkste. En natuurlijk, die orenfuncties ben ik wichtig. Er werd pas op de landbouwhond. Nou, dat vereist ik natuurlijk een goede wetterhuishouding. Maar zonder die veiligheid kun je al die orenmaatregelen net uitvieren. Nou, even naar hoe die landbouw praten. Want de winter, ik meende dat in Friesland eigenlijk het CDA een soort boerenpartij is. Zie je dat zo? Nou, wij hebben geen boerenpartij, maar wij hebben wel een hele hoop mensen die CDA-stemmer binnen en toevallig boer binnen. Ja, maar geldt dat dus ook bij de wetenschapsverkiezingen? Ja, dat weten we. We weten ook dat er nog een partij in Meidogen die ook de belangen vertegenwoordigen van de agrariërs. Maar gelukkig zijn er ook nog een hele grote agrariërs die het vertrouwen hebben in het CDA om hun belangen daarin ook te behartigen. Het CDA is landelijk een oppositiepartij en dat we het nou leuk vinden of net voor de steden en denk ik wel voor de wetenschapsverkiezing zal het al je wel een rol spelen hoe het in Den Haag zit. Hebben daar nou les van dat je net in het kabinet zit of krijgt profijt? Nou, we hebben er geen profijt van. Wij varen uw eigen koers. En wij doen hier in de provincie Maai. We zitten op dit moment in het dagelijks bestuur van het wetenschap, in het dagelijks bestuur die feiten van de provincie. En wij varen uw eigen koers hier. En wat ga je zelf mee het wetter? Ik heb zelf maar het wetter dat ik wei aan een hele mooie brede sleet. Dus in die zin zorg ik alle dagen wetter. Maar ik ben geen wettersporter. Maar ik vind wel dat wij meestal al dat wetter, wat enerzijds dus een bedreiging is, dat we direct van genieten moeten. En het genieten van wetter is ontzettend belangrijk. Je komt uit de bestuurlijke tak van het gemeentebestuur en zo. Daar kennen de meeste mensen jou ik van. Is dat heel oors als het wetenschap of eigenlijk hetzelfde? Ja, het is heel oors. Ik merk dat de mensen volle verder van uw taak uitstenen, van het wetenschap uitstenen dus dan van de gemeente. Je bent als wethouder steen je volle dichter bij de burger. Wij moeten die kloof op bruggen, denk ik. Want het is wel van belang. En daarom staan we hier bij dat hele mooie bezoekerscentrum van belang dat we meer uitdragen wat het wetenschap al wel doet. En dat soort budgetten, als we dat aardig in snotje hadden, dat ik een soort mensen naar de stembus komen. Nou, wordt er wel een beetje aarzelen als dat wel zou wezen zo. Wat is jouw inschatting? Hoe hoog is de opkomst? Opkomst, in ieder geval volle heger dan de vorige keer. Toen zitten wij op zo'n 28% bij het wetenschap. Wij liften mei bij de provinciale statenverkiezingen, ongetwijfeld. Dus ik reken op 44%. En qua uitslag? En qua uitslag draait het CDA een goede verkiezing. Wij staan voor de goede dingen. Dus in die zin met u het vertrouwen in je aan. Bij de winter van het CDA, dank u wel. Jo, ik.